أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Een paar vrijdagen geleden begon ik met het bespreken van de verovering van Mekka. Vandaag zal ik enkele verdere details in dit verband vermelden. Met betrekking tot de oorzaak van deze expeditie wordt gesteld dat de directe aanleiding voor deze expeditie de Quraysh waren, die hun eed braken, die was gemaakt in Hudaybiyah. Zij zeiden zeer hooghartig tegen de boodschapper van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat we onze eed breken en de oorlog verklaren tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit te weten kwam, ging hij op weg naar Mekka. De details van het verbreken van hun eed zijn als volgt. Toen het verdrag van Hudaybiyah werd gesloten, was een van de voorwaarden dat elk van de Arabische stammen toegestaan was om een verbond aan te gaan met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam of met de Quraysh. Vervolgens uit de Banu Bakr en Banu Khuza die rond de haram woonden, gingen de Banu Khuza een verbond aan met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, terwijl hun rivaliserende stam, de Banu Bakr, een verbond aangingen met de Quraysh. Daarom weerhielden beide stammen elkaar te bestrijden. Tijdens het tijdperk van onwetendheid vochten de Banu Khuza en de Banu Bakr. Hierbij doodde de Banu Bakr een individu van de Banu Khuza en de Banu Khuza doden 3 mannen van de Banu Bakr binnen de grenzen van de haram. De Banu Bakr en de Banu Khuza waren in deze staat, dat wil zeggen vechtend met elkaar, ten tijde van de komst van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen hij het profeetschap claimde, richtten de mensen hun aandacht op de islam. Er verscheen iets nieuws voor hen en ze begonnen erover te praten en onthielden zich ervan elkaar aan te vallen. Maar hun woede en razernij bleven in hun hart verborgen. In Shaban 8 Hijri, nadat 22 maanden waren verstreken sinds het verdrag van Hudaybiyah, reciteerde een individu van de Banu Bakr Hajv, dat wil zeggen beledigende coupletten over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Iemand van de Banu Khuza hoorde hem deze coupletten reciteren en viel hem aan en spleet zijn hoofd open. Als gevolg van dit incident brak er een gevecht uit tussen de twee stammen, die eerder tegenover elkaar stonden. Ze waren slechts tijdelijk gestopt. Het individu van de Banu Bakr die deze beledigende coupletten reciteerde, behoorde tot de familie van de Banu Nafatha. Toen de jonge man van de Banu Khuza deze dichter verwondde, deden de Banu Nafatha van de Banu Bakr een verzoek aan de Quraysh om hulp te ontvangen in de vorm van mannen en wapens tegen de Banu Khuza. De Quraysh stemden ermee in hen te helpen, behalve Abu Sufyan. Hij werd niet geraadpleegd, noch wist hij hiervan. Volgens één overlevering werd hij geraadpleegd, maar hij weigerde te vechten.
Maar desondanks hielpen de Quraysh hen in de vorm van wapens, paarden en mannen. Allen vielen hen in het geheim aan, zodat de Banu Khuza zich niet konden verdedigen. De Banu Khuza beschouwden zich veilig dankzij het pact en waren dus nalatig van de aanval. De Quraysh, de Banu Bakr en Banu Nufatha kwamen overeen elkaar te ontmoeten in Watir. Dit was een laag landgebied ten zuidwesten van Mekka, op een afstand van 16 kilometer van de grenzen van de Haram. De huizen van de Banu Khuza waren in dit gebied. Deze tegenstanders ontmoetten elkaar daar op de afgesproken tijd. De leiders van de Quraysh hadden zich vermomd door bedekkingen over hun gezicht te dragen. Deze omvatten Safwan bin Umayya, Ikrima bin Abi Jahl, Hawatib bin Abdul Uzza, Shaiba bin Uthman en Miqraz bin Hafs. Met hen allen waren hun bedienden, evenals de leider van de Banu Bakr, Nawfal bin Muawiyah. De Banu Khuza, die zich veilig voelden en onbewust waren, sliepen 's nachts. De meesten van hen waren kinderen, vrouwen en zwakkeren. De Quraysh en Banu Nufatha vielen hen aan en begonnen mensen te doden. Sommigen van hen vluchtten en slaagden erin de grenzen van de Haram te bereiken. De Banu Khuza smeekte met de leider van Banu Bakr, Nawfal bin Muawiyah. Hij zei: O Nawfal, we zijn nu de Haram binnengegaan. Wij smeken u in de naam van uw God. Maar Nawfal, vol arrogantie, antwoordde: Vandaag is er geen God. En ging door met moorden, zelfs binnen de Haram. Op die dag doodde Banu Bakr 20 mannen van de Banu Khuza. Later echter voelden de Quraysh spijt en bezorgdheid over deze actie. Ze realiseerden zich dat door deze daad zij het verdrag hadden verbroken dat bestond tussen hen en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Suhail bin Amr zei tegen Nawfal: Jullie weten goed wat jullie en je metgezellen hebben gedaan. Hoe je deze mensen hebt afgeslacht en zelfs de rest wilde afmaken. Maar we zullen je hierin niet steunen. Laat ze gaan. Dus liet Nawfal hen gaan en ze vertrokken. Harith bin Hisham en Abdullah bin Abi Rabi'a gingen samen naar Safwan bin Umayya, Suhail bin Amr en Ikrima bin Abi Jahl en berispten hen hevig voor hun steun aan Banu Bakr tegen Banu Khuza, zeggende: Wat heb je gedaan? Je had een verdrag. Wat jullie gedaan hebben komt neer op het verbreken van de overeenkomst tussen ons en Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Toen ging Harith bin Hisham naar Abu Sufyan en informeerde hem over wat de mensen hadden gedaan. Toen hij dit hoorde, zei Abu Sufyan: Dit is een incident waarbij ik nog een deelnemer of volledig onbetrokken was. Maar het is een zeer pijnlijke zaak. Bij God, Mohammed sallallahu alaihi wasallam zal nu zeker oorlog tegen ons voeren. Abu Sufyan voegde er verder aan toe: Mijn vrouw Hind vertelde me dat ze een vreselijke droom had gezien. Ze zag een rivier van bloed stromen uit de richting van Hujun, een berg ongeveer een mijl van de Kaaba in de richting van de vallei van Muhassab. En deze stroom bloed bereikte Ghandama, een bekende berg op weg naar Mina. De mensen hielden niet van dit visioen en waren doodsbang. Dat wil zeggen van de rivier van bloed die bleef stromen. Hoe dan ook, Allah de Almachtige informeerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van de aanval op Banu Khuza door een visioen. Al-Mu'mineen Hazrat Maimuna bint Harith radiyallahu anha vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de nacht met haar doorbracht. Hij stond op om zich te wassen voor het gebed en terwijl hij op de plaats van de wassing was, hoorde zij hem 3 maal zeggen:
Labbaik, labbaik, labbaik. Dat wil zeggen, ik ben aanwezig, ik ben aanwezig, ik ben aanwezig. Toen zei hij 3 keer, Nusirta, Nusirta, Nusirta. Je bent geholpen, je bent geholpen, je bent geholpen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terugkeerde na het uitvoeren van de wassing, zei ze tegen hem, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik hoorde u 3 keer labbaik zeggen en toen 3 keer Nusirta. Sprak er iemand tegen u? Hij sprak. Hij antwoordde, het was een man van de Banu Kaab, een tak van Banu Khuza, die Rajas-poëzie voordroeg tegen Banu Bakr, mij om hulp vragend. Het was in een visionaire toestand. Hij zei dat de Quraysh Banu Bakr bin Wail tegen hen hadden gesteund. Hazrat Maimuna vertelt dat 3 dagen later de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de mensen in het ochtendgebed leidde. En ze hoorde iemand het volgende couplet voordragen. O mijn Heer, ik roep Mohammed sallallahu alaihi wasallam aan om hem te herinneren aan het pact van onze voorvaderen en zijn nobele voorouders. Volgens een andere overlevering op de ochtend na de nacht, toen het incident tussen de Banu Nafatha en de Banu Khuza plaatsvond in een plaats genaamd Watir, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Hazrat Aisha radiyallahu anha, O Aisha, er was een incident in Khuza. Hazrat Aisha zei, O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, zouden de Quraysh het verdrag tussen u en hen durven verbreken, ook al hebben de oorlogen hen al geruïneerd? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, ze hebben het verdrag geschonden voor iets dat door Allah de Almachtige is voorbestemd. Hazrat Aisha zei, O boodschapper van Allah, is hier een voordeel aan? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, ja, hier zit voordeel aan. Met andere woorden, het was in overeenstemming met de wil van God dat ze het verdrag zouden breken en er vervolgens voor gestraft zouden worden. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu heeft ook melding gemaakt van ditzelfde voorval op zijn eigen manier. Hij schrijft, Hazrat Maimuna zegt, op een nacht was het mijn beurt en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam lag naast me te slapen. Hij werd wakker voor tahajjud en terwijl hij de wassing uitvoerde, hoorde ik hem zeggen, ik ben hier, ik ben hier, ik ben hier, labbaik, labbaik, labbaik. Toen zei hij, Nusirta, Nusirta, Nusirta. Ze zegt, toen hij weer naar buiten kwam, zei ik, O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, was er iemand met wie u sprak? De heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, zei, ja, in een visioen stond er een groep van de Khuza-stam voor mij, en zij verkondigden luidkeels, wij zeggen tot Mohammed, zwerende bij zijn God, dat wij eden hebben afgelegd met jou en je voorvaderen. En we hebben je altijd geholpen. Maar de Quraysh hebben hun verdrag met ons verbroken en vielen ons 's nachts aan. Toen sommigen van ons zich ter aarde wierpen en sajda waren, terwijl anderen in ruku en ons doden. Nu zijn we naar u toegekomen om uw hulp te vragen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, ik zag een man van de Khuza voor mij staan. Toen ik die man in het visioen zag, zei ik, labbaik, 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 3 keer. Dat wil zeggen dat ik hier ben om je te helpen. Toen zei ik ook, Nusirta, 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 wat betekent dat ze hulp zouden krijgen. Dan zegt Hazrat Aisha, diezelfde ochtend kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar mijn huis en zei, er heeft een tragisch incident plaatsgevonden met de Khuza. Hazrat Aisha zegt, ik begreep dat een tragisch incident met de Khuza alleen maar kon betekenen dat vanwege het feit dat het aan de grens is van Mekka en de Mekkanen die een verbond hebben met de Banu Bakr, vielen de Banu Khuza aan. Ik zei, o boodschapper van Allah, is het mogelijk dat na het maken van zoveel eden de Quraysh het verdrag zouden breken en de Khuza zouden aanvallen? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, ja, zij verbreken dit verdrag in overeenstemming met de wijsheid van Allah de Almachtige. De wijsheid was dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geen toestemming had om een aanval uit te voeren, maar met het verbreken van het verdrag had hij nu die toestemming.
Hazrat Aisha zegt, ik zei, o boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, zal dit positieve resultaten opleveren? De heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, zei, ja, de uitkomst zal positief zijn. Hierover wordt het volgende geschreven. Na dit onrecht door de Banu Bakr en de Quraysh ging Amr bin Salim samen met 40 ruiters van de Banu Khuza op weg om hulp te zoeken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het opperhoofd van de Khuza-stam, Budail bin Warqa Khuzai, maakte ook deel uit van deze groep. Hij legde de details uit aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zeggende dat zij in moeilijkheden werden gebracht. En hoe de Quraysh de Banu Bakr hielpen tegen hen met wapens, mannen en paarden, en hoe Safwan, Ikrima en andere leiders van de Quraysh deelnamen aan deze moordgolf. Op dat moment was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de moskee samen met de metgezellen. Toen hij gezegd had wat hij wilde zeggen, stond Amr bin Salim, een opperhoofd van de Khuza, op en reciteerde enkele coupletten om hulp te zoeken. Een van die coupletten was: O mijn Heer, ik herinner Mohammed aan het verdrag dat onze voorvaderen en zijn voorvaderen sloten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Amr bin Salim, jij zult geholpen worden. Hazrat Abdullah bin Umar vertelt dat toen de karavaan van Khuza de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte, vroeg hij hen: wie denken jullie dat dit onrecht heeft begaan? Zij zeiden: de Banu Bakr. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: allen van de Banu Bakr? Zij zeiden: nee, de Banu Nafatha, wiens leider Nawfal bin Muawiyah is. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: dit is een stam van de Banu Bakr. Dus nadat de Banu Khuza de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alles hadden verteld wat er gebeurd was, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: ga gescheiden terug. Toen ze op het punt stonden terug te keren, zouden ze niet als groep samen moeten gaan, maar ze moesten gescheiden teruggaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dit, zodat niemand te weten zou komen dat ze terugkeerden na een ontmoeting met hem. Hij hield deze zaak verborgen. Daarom keerden de Banu Khuza gescheiden terug. Sommigen namen de route langs de kust, terwijl Budail bin Warqa en sommige anderen de gewone route namen. Hazrat Aisha radiyallahu anha verklaart, vanwege de zaak van Banu Kaab, met andere woorden, Khuza, was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeer boos. Ik had hem nog nooit zo boos gezien. Hazrat ibn Abbas radiyallahu anhu vertelt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nieuws ontving over het incident met de Khuza, hij zei: ik zweer bij hem in wiens handen mijn leven is. Ik zal hen beschermen tegen alles waartegen ik mijn familie en huishouden bescherm. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu heeft deze expeditie op zijn eigen manier gedetailleerd. Hij schrijft: in Ramadan 8 Hijri vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor een laatste gevecht, dat de islam in heel Arabië zou vestigen. Dit incident verliep als volgt. Ten tijde van het verdrag van Hudaybiyah werd er besloten dat elk van de Arabische stammen bondgenoten konden worden van de Mekkanen, of met Mohammed sallallahu alaihi wasallam, boodschapper van Allah. Ook was het 10 jaar lang geen van beide partijen toegestaan om de strijd aan te gaan met de ander, behalve als één kant het verdrag zou breken en de andere zou aanvallen. Onder dit verdrag werd de Arabische stam Banu Bakr bondgenoot van de Mekkanen, en de stam van Khuza werd bondgenoten met Mohammed sallallahu alaihi wasallam, boodschapper van Allah. De ongelovigen van Arabië gaven niet veel om het onderhouden van verdragen, vooral met de moslims. Daarom, omdat de Banu Bakr een langdurige vete hadden met de Banu Khuza-stam, ergens na het verdrag van Hudaybiyah overlegden ze met de Mekkanen, zeggende dat door het verdrag de Banu Khuza gerust was en nu was de kans om wraak te nemen. Vandaar dat de Quraysh van Mekka en de Banu Bakr hun krachten verzamelden en 's nachts een verrassingsaanval lanceerden tegen de Banu Khuza en veel van hun mannen doden.
Toen de Ghuza te weten kwamen dat de Quraysh hun krachten hadden gebundeld met de Banu Bakr om deze aanval uit te voeren, stuurden zij 40 van hun mannen op snelle kamelen naar Medina om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te informeren en hem te smeken dat op basis van hun wederzijdse pact het op hem rustte om hen te vergelden en Mekka aan te vallen. Toen deze delegatie bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aankwam, zei hij: jouw pijn is mijn pijn. Ik blijf bij mijn afspraak. Hij zei: deze wolk die voor ons neerregent, het regende op dat moment. Net zoals er regen uitvalt, zullen de islamitische strijdkrachten jullie te hulp komen op dezelfde snelle manier. Volgens een verslag stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Zamra naar de Quraysh met een bericht waarin hen wordt gevraagd een van de 3 opties te kiezen. Of bloedgeld betalen voor degenen die van de Banu Ghuza gedood werden, zich openlijk distancieren van de Banu Nafatha, of het verdrag van Hudaybiyah te beëindigen. Dit waren de 3 opties. Hazrat Zamra benaderde de Quraysh als de boodschapper van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij stapte van zijn kameel af bij de deur van de heilige moskee en ging naar binnen. De Quraysh waren verzameld op hun respectieve plaatsen. Hazrat Zamra kondigde zichzelf aan als de boodschapper van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en bracht de boodschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over. Qarda bin Abd Amr antwoordde: als we het bloedgeld zouden betalen voor degenen die onder Banu Ghuza gedood werden, zouden we zonder graan of vee komen te zitten, omdat het betalen van een dergelijke compensatie aanzienlijke middelen zou vereisen. Wat betreft het zich distancieren van de Banu Nafatha, er is geen stam onder de Arabieren die de heilige Kaaba zo vereert als zij. Ze zijn onze bondgenoten en we zullen deze alliantie niet verbreken, zolang als we kunnen. Ja, zolang sommigen van ons blijven, zullen wij Mohammed sallallahu alaihi wasallam bevechten. Hij zei dat we tegen hem zullen vechten. Laten we daarom het verdrag van Hudaybiyah beëindigen. Hazrat Zamra keerde terug en informeerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over wat er met de Quraysh was gebeurd. Vervolgens hadden de Quraysh spijt van hun beslissing en stuurden Abu Sufyan naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Allah de Almachtige had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam al over de komst van Abu Sufyan geïnformeerd. En hij kondigde dit van tevoren aan het volk aan. Volgens de profetie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam Abu Sufyan om het verdrag te vernieuwen. In de vastgelegde details staat dat voordat Abu Sufyan Medina bereikte, informeerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn metgezellen: Abu Sufyan komt naar je toe. Hij zal vragen om vernieuwing van het verdrag en streven naar verlenging. Maar hij zal teleurgesteld terugkeren, omdat geen van zijn verzoeken zal worden ingewilligd. Volgens één overlevering gingen Harith bin Hisham en Abdullah bin Abi Rabia naar Abu Sufyan met nadruk op de noodzaak de zaak met elkaar te verzoenen. Ze waarschuwden hem dat mislukking een resolutie te bereiken ertoe zou leiden dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam hen met zijn metgezellen zou aanvallen. Dus Abu Sufyan, vergezeld door zijn dienaar op 2 kamelen, reisde snel naar Medina. Bij aankomst ging hij eerst naar zijn dochter, Habiba, die de nobele vrouw van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was. Toen Abu Sufyan op het bed van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam probeerde te zitten, vouwde Habiba het weg. Hij vroeg: mijn dochter, is dit bed mij onwaardig of ben ik het onwaardig? Hazrat Habiba antwoordde: dit bed behoort aan de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam en jij bent een afgodendienaar en onrein. Ik wil niet dat je op het bed van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zit. Abu Sufyan merkte op: mijn dochter, het kwaad heeft je ingehaald sinds je mij hebt verlaten. Habiba antwoordde: nee, Allah heeft mij naar de islam geleid. Jij, mijn vader, bent een hoofd en leider van de Quraysh. Hoe kun je het omarmen van de islam uitstellen? Ze preekte tegen hem: jullie aanbidden afgoden die niet kunnen horen of zien.
Abu Sufyan stond op en ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam die in de moskee was. Hij zei, O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, ik was niet aanwezig bij het verdrag van Hudaybiyah. Vernieuw alsjeblieft ons verdrag en verleng de duur ervan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg, Abu Sufyan, is dit de enige reden voor je bezoek? Hij bevestigde, ja. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg verder, heb jij iets gedaan dat het verdrag schendt? Abu Sufyan zwoer bij Allah, beweren dat ze trouw bleven aan het verdrag van Hudaybiyah. Hij loog en beweerde verder niets te hebben veranderd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, ook wij blijven trouw aan ons verdrag en hebben geen wijzigingen aangebracht. We hebben een pact gesloten, dus dat blijft zo. We hebben het helemaal niet veranderd. Abu Sufyan herhaalde zijn smeek, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zweeg en gaf geen verdere reactie. Abu Sufyan benaderde toen Hazrat Abu Bakr en vroeg, spreek tot Mohammed sallallahu alaihi wasallam of verkondig aan de mensen dat jij mij bescherming hebt gegeven. Hazrat Abu Bakr antwoordde, mijn bescherming is onder de bescherming van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ging naar Hazrat Umar, die een soortgelijk antwoord gaf als dat van Hazrat Abu Bakr. Hij benaderde toen Hazrat Osman en zei, niemand is zo vriendelijk en attent voor zijn verwanten als jij. Vernieuw en verleng ons verdrag. Je metgezel zal je voorstel niet afwijzen. Hazrat Osman antwoordde, mijn bescherming is onder de bescherming van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen hij opnieuw faalde, benaderde Abu Sufyan Hazrat Ali en zei, O Ali, jij bent hier mijn naaste verwant. Ik ben gekomen voor een belangrijke zaak en wil niet met lege handen terugkeren. Doe een voorbede bij de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam namens mij. Hazrat Ali antwoordde, wee jou, Abu Sufyan. Zodra de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een besluit heeft genomen over een zaak, durft niemand van ons ertussen te komen of het met hem te bespreken. Geen van hen had de kracht om dat te doen. Abu Sufyan zei, O Ali, deze zaak heeft mij overweldigd. Geef me wat advies. Hazrat Ali antwoordde, bij Allah, ik weet niets dat jou ten goede kan komen, maar jij bent het opperhoofd van de Banu Kinana. Sta op en verkondig vrede onder het volk en keer terug naar je stad. Abu Sufyan ging toen naar de moskee van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en verklaarde in het openbaar, O mensen, ik verklaar vrede onder jullie. Ik geloof dat je mijn belofte niet zult breken. Hij naderde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weer. Hij zei, O Mohammed, ik heb vrede onder de mensen verklaard. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, O Abu Hanzala, deze verklaring is alleen van jou. Dit is een eenzijdige verklaring en we hebben een dergelijke bewering niet gedaan. Abu Sufyan besteeg toen zijn kameel en keerde terug naar huis. In een andere overlevering staat dat Abu Sufyan Hazrat Fatima benaderde om te bemiddelen, maar ook zij verontschuldigde zich. Zo keerde Abu Sufyan terug zonder een nieuwe overeenkomst of verzoening te hebben bereikt. Na zijn terugkeer, toen Abu Sufyan zijn volk op de hoogte bracht van zijn mislukking, bekritiseerden ze hem hard en klaagden dat hij geen voordeel had gebracht. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu heeft in het licht van de historische feiten deze gebeurtenis verteld, verklarend. De Mekkanen stuurden Abu Sufyan naar Medina om de moslims op de een of andere manier te weerhouden van het lanceren van een aanval. In Medina smeekte Abu Sufyan bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, beweren dat aangezien hij afwezig was tijdens het verdrag van Hudaybiyah, het vernieuwd zou moeten worden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf echter geen antwoord, omdat spreken zijn bedoeling zou onthullen. In wanhoop stond Abu Sufyan in de moskee en kondigde eenzijdig aan, O mensen, ik vernieuw de vrede voor jullie namens de Mekkanen. Toen ze dit hoorden, lachten de moslims om zijn dwaasheid. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam informeerde hem, Abu Sufyan, deze verklaring is alleen van jou. We hebben geen dergelijke afspraak met jou gemaakt. Onze onderzoekscel heeft een notitie hierover geschreven. Dat Abu Sufyans verklaring, ik was niet aanwezig bij het verdrag van Hudaybiyah, volgens hen twijfelachtig is. Sommige anderen hebben dit misschien gezegd, dus zij hebben dit punt overgenomen.
Deze vraag is niet nodig voor de gewone zoeker naar kennis, maar degenen die diep willen duiken in historische zaken, zouden deze vraag aan de orde willen stellen. Dat zijn verklaring, ik was niet aanwezig, twijfelachtig is. Want terwijl sommige biografische en historische boeken zeggen dat op dat moment, dat wil zeggen zijn aankomst in Medina, Abu Sufyan zei, ik was niet aanwezig bij het verdrag van Hudaybiyah. De meerderheid van de boeken zwijgen over deze kwestie. In sommige historische boeken staat dat hij zei dat hij er niet was, maar de meerderheid van de boeken zwijgt. En de meerderheid van de historici hebben deze verklaring van Abu Sufyan niet vermeld. Het derde punt is als volgt. Was Abu Sufyan eigenlijk in realiteit niet aanwezig bij het verdrag van Hudaybiyah? In Kitab al-Maghazi van Waqidi, Sirat al-Halbiyah en een paar andere bronnen staat dat Abu Sufyan op dat moment niet aanwezig was. In de meeste andere historische en biografische werken is vastgelegd dat tijdens de gebeurtenis van Hudaybiyah de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Osman naar Mekka stuurde, zodat hij Abu Sufyan en de andere leiders van de Quraysh kon informeren dat de moslims niet gekomen waren om oorlog te voeren. We begrijpen hieruit dat Abu Sufyan op dat moment inderdaad aanwezig was. Het is echter het overwegen waard dat hij niet naar voren kwam om te spreken met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens het verdrag van Hudaybiyah. Nog kwam hij persoonlijk om het verdrag te ondertekenen, ondanks dat hij de leider van de Quraysh was. Zijn naam staat ook niet bij de ondertekenaars of getuigen van de overeenkomst. Daarom is het mogelijk dat toen hij later naar Medina kwam en zei, ik was niet aanwezig op het moment van het verdrag van Hudaybiyah, wat hij bedoelde was, ik was niet aanwezig bij de ondertekening van het verdrag. Of misschien was hij helemaal niet aanwezig. Hoe dan ook, hij kan dit punt herhaald hebben toen hij in Medina aankwam, dat hij het verdrag niet ondertekende. Hoe dan ook, zoals ik al eerder zei, dit is het standpunt van onze onderzoekscel. Maar terwijl ze al deze context en uitleg geven, weerleggen ze zelf onbedoeld hun eigen conclusie. Abu Sufyan was niet in het verdrag opgenomen, omdat zijn handtekening er niet op staat, ondanks dat hij de leider was. Dat is wat ze zelf hebben geschreven, dus misschien gebruikt Abu Sufyan dit als zijn rechtvaardiging. Het is dus niet nodig om in twijfel of verdenking te vervallen over zijn verklaring in Medina, dat hij geen deel uitmaakte van de overeenkomst. Als hij het zei, zei hij het goed. Ja, het is mogelijk dat zeggen dat hij niet inbegrepen versus niet aanwezig was het gevolg kan zijn van een fout van de verteller. Maar de gebeurtenissen zelf vertellen het ware verhaal dat hij zijn niet-deelname aan het verdrag verklaarde. Dit is wat duidelijk lijkt. En Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu schreef hier ook over, en hij accepteerde, en het lijkt correct, dat Abu Sufyan geen deel uitmaakte van het verdrag. We begrijpen dat dit betekent dat hij niet aanwezig was tijdens het verdrag. Hoe dan ook, dit was een historische kwestie die ik heb behandeld. Er is hier geen reden voor dubbelzinnigheid of verwarring. Nog rijst er hierna nog enige vraag. De zaak is heel duidelijk. Niettemin staat er geschreven over de details van deze strijd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begon met de voorbereidingen voor de reis in het diepste geheim. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam droeg de mensen op om zich voor te bereiden op een reis, maar hij maakte de bestemming niet bekend. Op dezelfde manier zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Hazrat Aisha, maak proviand klaar voor mijn reis. Dit gezegd hebbende verliet de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het huis. Ondertussen ging Hazrat Abu Bakr het huis van zijn dochter Hazrat Aisha binnen. Op het moment dat ze de proviand van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam klaarmaakte. Hazrat Abu Bakr vroeg, is de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam van plan om op weg te gaan naar een veldslag? Hazrat Aisha zweeg. Toen zei Hazrat Abu Bakr, misschien is hij van plan om naar de Romeinen te gaan, of misschien naar de mensen van Najd, of misschien tegen de Quraysh. Maar de termijn van het verdrag met de Quraysh is nog niet verstreken. Op elk van zijn vragen zweeg Hazrat Aisha en gaf geen antwoord. Ondertussen keerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terug. Hazrat Abu Bakr zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, bent u van plan ergens heen te gaan? Hij antwoordde, ja. Hazrat Abu Bakr vroeg, bent u van plan om naar Banu Asfar, dat wil zeggen de Romeinen, te gaan?
Hij zei, nee. Hazrat Abu Bakr vroeg toen, bent u van plan om naar de mensen van Najd te gaan? Hij antwoordde, nee. Hazrat Abu Bakr vroeg, bent u dan misschien van plan naar de Quraysh te gaan? Hij antwoordde, ja. Hierop zei Hazrat Abu Bakr, is er geen verdrag tussen u en hen? Verwijzend naar het verdrag van Hudaybiyah. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, weet jij niet wat zij hebben gedaan met Banu Ka'b, de stam van Khuza? Meer details over dit incident zijn opgenomen in Siratul Halabiyah. Dat Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg, O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, bent u van plan op reis te gaan? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, ja. Hazrat Abu Bakr antwoordde, dan zal ik ook met de voorbereidingen beginnen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, ja. Hazrat Abu Bakr vroeg toen, O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, waar bent u van plan heen te gaan? Hij antwoordde, om de confrontatie met de Quraysh aan te gaan. Maar tegelijkertijd voegde hij eraan toe, O Abu Bakr, houd deze zaak voorlopig verborgen. Kortom, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam instrueerde de mensen om voorbereidingen te treffen, maar hij vertelde hen niet waar hij heen wilde gaan. Daarna stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam berichten naar de moslims die in de omliggende dorpen en regio's woonden, hen instruerend, wie gelooft in Allah en de laatste dag, moet zich in Medina presenteren tijdens de maand Ramadan. In overeenstemming met deze aankondiging van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begonnen verschillende Arabische stammen aan te komen in Medina. Onder de stammen die Medina bereikten waren Banu Aslam, Banu Ghifar, Banu Muzana, Banu Ashja en Banu Juhana. Volgens een overlevering riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam eerst Hazrat Abu Bakr en overlegde met hem. Toen ontbood hij Hazrat Umar en overlegde ook met hem. En instrueerde daarna alle moslims om zich voor te bereiden op de reis. Verwijzend naar dit incident heeft Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu als volgt geschreven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen een van zijn vrouwen, verzamel mijn proviand voor een reis. Ze begon de reisbenodigdheden in te pakken. Hij instrueerde Hazrat Aisha ook, rooster wat gerstemeel of granen voor mij. Zulk voedsel was heel gewoon in die tijd. Daarom begon ze de aarde en andere onzuiverheden uit de korrels te zeven en begon ze schoon te maken. Hazrat Abu Bakr ging het huis binnen en kwam naar zijn dochter. Toen hij de voorbereidingen zag, vroeg hij, Aisha, wat is er aan de hand? Bereidt de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich voor op een reis? Ze antwoordde, daar lijkt het inderdaad op. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft opgedragen dat er voorbereidingen worden getroffen voor een reis. Hazrat Abu Bakr vroeg, reist hij met de intentie om te strijden? Hazrat Aisha antwoordde, we hebben geen idee. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam heeft opgedragen dat zijn reisvoorraden worden voorbereid en we voldoen er alleen maar aan. Hazrat Aisha zei dit. Waar hij heen wil, of met welk doel, weten we niet. Een paar dagen later riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar en zei, herinner jij zich hoe de mannen van de stam van Khuza naar ons toekwamen en ons informeerden over bepaalde gebeurtenissen? Hij zei toen, en Allah had me hier al voor gewaarschuwd, en dat ze verraad zouden plegen. We hebben een verbond met hen, en nu zou het een strijd zijn met het geloof. Als bij het zien van de moed en macht van de Mekkanen we bang worden en hen niet uitdagen, we moeten verder gaan. Wat is jouw mening hierover? Hazrat Abu Bakr zei, O boodschapper van Allah, u heeft een verdrag met hen. En uiteindelijk zijn het toch je eigen mensen. Met andere woorden, zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen zijn eigen volk vechten? De heilige profeet antwoordde, we zullen niet tegen onze mensen vechten, maar degenen die het verdrag hebben gebroken. Toen wendde hij zich tot Hazrat Umar en vroeg zijn mening. Hazrat Umar, die een zeker karakter had, zei in de naam van Allah, ik zou elke dag bidden voor deze dag, dat wij mogen opstaan ter verdediging van de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, tegen de ongelovigen. De heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, merkte op, Abu Bakr is teder, maar de waarheid komt uit de tong van Umar. Voorwaar, het is Umar die juist heeft gesproken. Bereid je voor. Daarna zond de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, een bericht naar de omliggende stammen, met de instructie dat elke persoon die in Allah en zijn boodschapper geloofde, moet samenkomen in Medina in de eerste dagen van de Ramadan,
Om de geheimhouding rond deze expeditie te waarborgen, nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verschillende maatregelen. Bijvoorbeeld voor het vertrek stuurde hij een groep van 8 mannen onder leiding van Hazrat Abi Qatada bin Rabi richting Wadi Idm, een richting tegengesteld aan Mekka, zodat degenen die speculeerden konden aannemen dat hij van plan was in die richting te reizen. Zo wordt voorkomen dat nieuws zich verspreidt. Idm ligt ongeveer 36 mijl ten oosten van Medina in de regio Najd. Daarna stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook enkele mannen rond in de omgeving van Medina. Het was een plicht om elke onbekende terug te sturen die op weg was naar Mekka. Hazrat Umar werd aangesteld om toezicht te houden op deze operatie en patrouilleerde ijverig in het gebied. Na al deze voorzorgsmaatregelen hief de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn handen op in smeekbeden voor zijn Heer en bad: O Allah, grijp de oren en ogen van de Quraysh. O Allah, grijp de oren en ogen van de Quraysh. Dat wil zeggen, hun spionnen en informanten, zodat zij ons niet zien en niet van ons horen, behalve dat wij plotseling voor hen verschijnen. En zodat ze niets van ons te weten komen, behalve dat wat plotseling tot hen komt. Een andere smeekbede van hem in dit verband is ook opgetekend. O Allah, houd de spionnen en de informanten van de Quraysh tegen, totdat we onverwachts verschijnen op hun eigen grondgebied. Hier zijn meer details over. Als God het wil, zullen er nog meer details worden verteld over het vertrek van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ik wil ook graag commentaar geven over de algemene omstandigheden in de wereld. Wat ik vaak doe. Blijf bidden, want de mogelijkheid voor wijdverspreide oorlog neemt toe. Bid dat Allah de Almachtige ons beschermt tegen de verwoestende gevolgen van een dergelijk conflict. Israël heeft een aanval op Iran gelanceerd en dit huidige conflict is nu een uiterst gevaarlijke fase ingegaan. De Israëlische regering lijkt vastbesloten om 1 voor 1 schade toe te brengen aan alle moslimlanden. En de moslimwereld blijft achterloos. Ze gaan op in wereldse bezigheden en persoonlijke ontwikkeling en zijn zich totaal niet bewust van wat ze te wachten staat. Nog hebben de moslims de juiste gebruiken, nog richten zij zich op het gebed. In zulke omstandigheden zullen ze zo'n verlies lijden dat ze zich niet eens kunnen voorstellen. Mogen Allah de Almachtige hen wijsheid schenken en mogen zij hier acht op slaan en streven naar eenheid. Het mag niet zo zijn dat alleen vanwege hun sectarische verschillen ze elkaar niet helpen. Elk land is een gevaar, omdat de ongelovigen zich verenigd hebben. En dus zouden de moslims ook verenigd moeten worden als één natie. Alleen dan kunnen ze overleven. En er is geen andere optie dan dit. Mogen Allah de Almachtige alle beschermen die onschuldig zijn en degenen die onderdrukt worden tegen significante schade. We moeten veel aandacht besteden aan gebeden. Mogen Allah de Almachtige ons het vermogen schenken om dit te doen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر